Vrienden, er is Jozef weer. Hoort is muziek? Is feitelijk. God is een DJ. Jozef hoort graag, hè? Is knappe muziek, hè? Jozef dochter is zingen over God, dus God spelen in de hemel ook. DJ, hè? Is niet waar, hè? Hoort maar eens naar de muziek. Ik kan even laten luisteren, ik kan niet praten, hè? Ze beter ik je wel afzetten, hè? Want Jozef gewoon nog wel een beetje vertellen wat de moek heeft gedaan, hè? Speciaal een dag vandaag, hè? Niet vergeten, hè? Gewoon, hè, de muziek, hè? Ik kon ze de muziek wel afzetten, hè? Even nog samen luisteren en de muziek afzetten, hè? Goed, hè? This is my church. This is where I heal. Allee, muziek af, hè? Zo, muziek is af, hè? Vandaag is een speciale dag, hè? Is Allerheiligen of zo? Ja, Allerheiligen. Ik wist het niet, ik kende het niet. Ik dacht, nu ga ik vandaag de Sint zien, hè. Oh ja, Sint is heilige man, hè. Dat is niet waar, hè. Is wel heel schoon, hè, die dag, hè. De mensen gaan naar de kerkhof, allemaal schone bloemen, al de graven worden opgekust. Jozef kent niet zo goed in zijn eigen warme land. Je weet wel, hè, Jozef, vreemdeling, hè. Maar Jozef wil aanpassen hier, om wat de mensen doen, hè. Dus Jozef gisteren ook eens naar de kerkhof geweest. Ik zeg er niet veel mensen dat kende, hier met hem. Die zei, hey Jozef, alles goed, wat komt je doen? Ik zeg, met hem, kom eens zien. Ik zeg, kom ook de mensen groeten. Jozef vindt het dat moet. Eigenlijk zouden we dat niet op deze dag alleen moeten doen, denkt Jozef. Maar wie is Jozef voor te zeggen aan andere mensen, je moet nu alleen de mensen groeten. En op de andere dag moet ook eens langs gaan. Maar eigenlijk, ik kon vertellen voor de mensen die het niet weten, dat is de dag dat je de mensen... hoe zeggen ze, dat je is de mensen in je gedachten hebt, die overlijden zijn, en dat je zo, ja, bloemetjes gaat zitten, voor hun te eren, zeggen ze. Maar Jozef denkt elke dag bekend aan mensen die overlijden zijn. Ja, dat is zo, hè. Maar ja, het is niet voor iedereen dezelfde, hè. Ik denk, het is na zondag, ik heb me gewoon aangekleed, mijn potsoep is misschien niet super lijf, die kwijt. Ik kom straks terug met mijn vriend mee naar de kerkhof. Ja, die heeft ook vrienden en een paar mensen dat hem kent die al gestorven zijn. Spatig voor mijn vriend, hè. En dat gaan we er eens rustig wandelen. Mijn vriend gaat er een beetje bieden, zegt hem en zo. Voor Jozef geen probleem, hè. Jozef biedt eigenlijk nooit, hè. Maar Jozef denkt wel aan de mensen, hè. Jozef moet een beetje zoeken hoe alles hier is gemarcheerd in de Belgen, maar dat komt wel goed. Jozef niet moeilijk is, hè? Wel, Jozef weer bril op, hè? Is na niet voor dingen, hè? Voor not de gifra te peperen, hè? Toen Jozef wel dikwijls, hè? Weet hij, Jozef tuigen niet in een beetje playboy, hè? Maar Jozef toen avond, het is gewoon zonneke. Jozef verscheten, hè? Mensen zeggen hier ook, het is 1 november en het is nog koude goeie weer. Jozef weet, hè, ik een paar weken geleden, ook al eens verteld, was ik aan de zee, hè. Dus heb ik nog op de terras gezeten, hè, met de vrienden. Jo, pintje drinken, joh, weet Jozef, drink een pintje, hè. Ik vind het heel tof, zo van de mensen die geloven en doen, maar ze moeten maar wel een beetje ermee gerust laten, want dat is niks voor de Jozef. Jozef heeft al te veel in zijn hoofd, hè. Heren, weet die krappe potsoep, hè, van de rapper. Vandaag Jozef niet rappen, hè. Allee, ik wens iedereen een fijne dag, en ik zal alle vrienden, familie en noem maar op, zal ik mij in mijn hartje dragen die overlijden zijn. Jozef denkt aan iedereen, maar ik weet, iedereen denkt niet aan Jozef, maar moet niet, kan ook niet. Hè? Je kunt niet van iedereen denken. Hè? Allee, nog een fijne dag, zegt Jozef. Goeie zondag, geniet van de zon en vergeet misschien toch eens niet even naar de kerkhof te gaan. Hè? Want dat doet een plezier voor iedereen. Salukus en veel plezier nog. Hè?